Ja. Het zijn echt de wijste tattoos die ik ooit gezien heb. Ah, kom binnen, dan zet ik je erin. Nee, dat is echt niets voor mij. Hey, wat is dat nu de moeite waard om op je lijf te zetten dat het nooit meer afgaat? Heb jij geen spijt van geen enkel van je tattoos? Ja, tuurlijk. Maar bedoel, dat is geen probleem, hè. Als je niet gelukkig bent met een tattoo, dan kun je er beter een andere over zetten. Ah ja. Kijk, hier stond er vroeger de naam van mijn eerste grote liefde. Billy. En hier Joey. Joey was wel een lieve jongen. En dan hier Tommy. Zie je dat? Zie je nog een beetje van Tommy, de surfer. En dan Mathieu, redelijk recent. Oké. Sorry. Ik weet niet wat ik heb vandaag. Waren wij niet over iets anders bezig? Wij waren eigenlijk over u bezig, toch? Over mij? Ah ja, dat er in uw leven niet de moeite is om op uw lijf te zitten. Daar waren we over. Dat is ontzettend veel de moeite waard in mijn leven. Hè? Maar om dat dan op uw lijf te zetten, dat is toch nog iets anders? Vertel, wat is er de moeite? Wat ik al heel mijn leven van bezeten ben, dat is van Amerika. Amerika? Ja, echt Amerika. Dat is toch de schoonste plek ter wereld. Van waar dat ook zijt, je komt daartoe, je kunt gewoon opnieuw beginnen. Dat is een land van dromers.